dat doet hij zelf. Maar het is denk ik wel prima zo. Ja, ik zal wel even spieken. Yeah. Hi everyone and welcome to another video. Today I'm here with my dad, who is also a big book lover. We do love a bit of different books, but today we're going to do the reading habits tag. So would you like to tell what kind of books you like to read? Because we do both love literary fiction, but we don't really read the same kind of books. Nee, dat is wel waar eigenlijk. Maar ik heb wel altijd gelezen wat jij nu leest. Ik zit in een andere fase van het lezen, denk ik. What did you used to read when you were like in your 20s? Nou, Like when I was a baby, you were my age. Nou, ik las bijvoorbeeld Dostojevski of de Russen en Tsjechov. Die lees ik nou niet meer. Die zijn mij nou te dik en te groot. Maar die las ik heel veel en die lees jij ook. Dus, Kind of, they know I don't. Did you have a favorite? Nou ja, Misdaad en Straf van Dostojevski was voor mij een hele grote. En Jozef Conrad vond ik een hele grote. Dat zijn romans die mij gevormd hebben. Hè? Bildungsroman. Mm-hmm. Wat het is om nog niet jezelf te zijn. Crime and Punishment is a big hit on BookTube, so... Oké. Can you still remember what was so impressive about it? Ja, zeker. Die Raskolnikov, dat is natuurlijk een figuur die in de ellende zit. Mm-hmm. Dat vond ik interessant. Om echt in een situatie te zitten die ik helemaal zelf niet kende. En daar zit overal een reden achter waarom hij dingen doet. Dat vond ik erg interessant. En toch heeft hij een groot geweten. Want hij ziet hoe een man paard aftuigt. Van hoe zou je kunnen zijn? En hoe zou een mens kunnen zijn? En waarom doet mensen dingen? Were you able to forgive him? Because that's, I think, a big plot of the story because of what he does. Ja, dat ik me kan voorstellen dat ik dat ook zou kunnen in omstandigheden en tijden. En nee, omdat de daden op zich niet te rechtvaardigen zijn. En dat is het moeilijke dilemma in dat soort romans, maar ook in het leven. You picked a few books that you're reading right now. Could you show them? Ja, het boek wat ik nu lees, dat is ook heel erg that's dik. a chunker. Dat gaat over een Nederlandse dichter, het begin van de 20e eeuw, en over zijn tijd. Met wie die omging, wat ze dachten, wat ze wilden. Was it like before World War II or after? Het is het begin van de 20e eeuw, dus rond 1900. And it's non-fiction, I think. Ja, het is een biografie. Are you far in already? Ik ben helemaal klaar. You finished it already? Maar dan moet ik eerlijk zeggen dat ik dan... Dit is een boek waarin ik stukken geskipt heb. Omdat het soms in een biografie zie je vaak dat hele kleine details heel veel bladzijden beslaan. Het gaat mij om wat zijn vrienden hebben gedaan, hoe zijn vrienden op bezoek kwamen. Ze leefden in betrekkelijke isolatie, maar wel in contact allemaal met elkaar in Europa. Duitsers, Vlamingen, Fransen, Engelsen, die schreven elkaar, correspondeerden met elkaar en dachten na over hoe moet het verder. En toen kwam de Eerste Wereldoorlog. En toen dachten ze, nou zo mooi is het allemaal niet eigenlijk. We moeten weer opnieuw beginnen. Do you know which language they wrote each other? French, I guess. Veel Duits. German? Ja. Oh. People didn't used to speak English, right? Before, I think, like the 1950s to each other. Nee, nou, ik kom ook uit de tijd dat er meer Duits was. Er was Duitse televisie. Ja. Ik had Engelse tv, was eigenlijk niet. Andere grote klassieker vind ik Joseph Conrad. Heart of Darkness. Het gaat over een man die met een boot in de diepste... over een rivier gaat naar het hart van Afrika. En hij wordt ziek van de malaria. Hij komt allerlei mensen tegen. En het is een hele symbolische reis over hoe een mens diep in zijn geest kan gaan. Did he make the journey himself or is it just fiction? Nou, Conrad heeft altijd geschreven over zeeverhalen. Mm-hmm. En daar had hij zelf ook ervaring mee. Maar ik weet eigenlijk niet of hij dit exact zelf heeft gedaan. Ja, dat zou ik eigenlijk moeten weten, maar dat weet ik dus niet. En ik heb nog Willem Elschot meegenomen. Dit is het eerste literaire boek wat ik zelf kocht. Oh, wow. Toen was ik 16, 1985. En ik vind hem nog, het is een Vlaamse schrijver. Die heel kort en ironisch schrijft. Ik vond het erg interessant omdat het over een wereld ging die ik absoluut niet kende. Dat was ook in het begin van deze eeuw speelde het allemaal. En ik wist dus niet, ik had niet in die tijd geleefd, maar mijn grootouders wel. Een paar woorden weet hij een wereld op te roepen. Ja, het is nog steeds een van de grootste Vlaamse schrijvers. I love the little drawings and illustrations next to the letters. Is it saying a lot about the story as well? Do you know? Er is een mevrouw die heeft een aapje. En dat aapje, dat op een gegeven moment, daar gebeurt iets verschrikkelijks mee. Oh. Dat is een beetje een zielig verhaal, maar
past wel helemaal, zegt heel veel over de roman. En zo zijn er meer. Bijvoorbeeld, het meest beroemde roman is eigenlijk Kaas. Het gaat over een man die zich laat verleiden tot het inkopen van hele grote hoeveelheden kaas. Om een groot kaasimperium te beginnen. Maar dat gaat helemaal mis, want in zijn kelder rot de kaas weg. That's cool. And you have one more? Ja, ik heb de poëzie van Dylan Thomas. En samen met bijvoorbeeld een dichter als Walt Whitman vind ik het een van de mooiste Engelstalige dichter. Do you have the edition in English? This one? Ja, deze gedichten in het Nederlands lezen is niet zo, dan valt de magie weg. En Dylan Thomas was natuurlijk een wel wat moeilijk figuur, maar hij woonde vlak bij de zee, het is een Ier. En dat zie je heel veel terug. Oh, it's a lot about nature as well then. Zeker, vanuit zijn huis. Hij heeft ook wel een interessant leven gehad, er zijn mooie foto's van gemaakt, dus het is wel een beetje een legende geworden. Yeah, I've heard this name a lot, yes. Ik had vroeger op de boekenkast, toen jij klein was, had ik ook een van deze gedichten. Those black ones? Ja, en had ik op een van die deuren had ik inderdaad een gedicht van Dylan Thomas. I do remember the shelves though in the hallway, right? Ja. The reading habits question tag. They have 11 questions. First one is, do you have a certain place at home for reading? Ja, op dit moment wel, maar hij wisselt een beetje. En nu heb ik een lampje vlak bij de open haard, want het is ook koud nu. Dus dan zit ik voor de haard, dus zo heb ik het vuur aan. Oh, that sounds perfect. Als het maar wel een bank is en een beetje weg van het stuk waar anderen zitten of waar televisie is. Yeah, you're not like a lounge reader in bed and stuff like that. Right? Nee, dat lukt me niet zo. That's more my jam. Ja. The second one. Bookmark or random piece of paper. Well, I know this for you. Ja, wat dan? There are always like envelopes and bills in the books, right? Oh, ja, maar heel vaak pak ik toch ook wel een boekmark van mijn oude antiquariaat. Yes, of course. Ja. I think I still have like 2 or 3 of those in, I think, some Dutch literature books. It was also a book club, but you also sold special edition, right? Dat klopt. Yes. Ja. Het is ook de naam van het literaire gezelschap, waar ik ooit begonnen ben, toen jij geboren werd. Yeah, I remember. You all like, no, I know, were you all, in my head you were all smoking and eating on the table and drinking. Oh ja. Het was wel eating and drinking. Ja. Oh, this little one also has a cigar, right? Or is, nee, that is him talking. Dat is gebakken lucht. Oh, baked air. Ja. And the other one is eating cook. En die eet een koekje, precies. Maar inderdaad, dat is van het antiquariaat wat ik ook had. En dan verkocht ik inderdaad speciale edities. Can you stop reading or do you have to stop after a chapter or a certain amount of pages? Dus kan ik niet zo goed afsluiten van mijn omgeving. Oh, you get distracted really fast. Ja, en dan ben ik al snel even stoppen en dan weer verder. Ik moet ook zorgen dat ik ook niet ga zitten eten en drinken, want dan kan niet alles tegelijk. But you don't feel like, if you know the chapters are like 10 pages, that you feel the need to finish? Jawel, dat wel. Ik wil wel stukken afronden. Yeah, so basically yes, that you feel like you need to round it up before you quit work. Ja, dat klopt. Oh, this one you already answered. Do you eat or drink while reading? Nou ja, ik doe het dus wel. That's not helpful. Maar het is niet goed, want dan ofwel, dan zit ik dus door mijn glas heen te kijken naar mijn boek. En het kan gewoon niet. Well, I do recognize that when I always drink tea during reading and then you're like... Ja. You can't see through this. Dat gaat mis. Yeah. Oh, this one you've already answered. Question number 5 is multitasking. Music or TV while reading? Nee, muziek kan nog wel eens. Want er kan wel eens muziek zijn die past bij roman. Maar tv of zo zeker niet. En andere dingen ook niet. Ook geen gesprek tijdens het lezen. We both have partners who try that sometimes. Ja, meestal is het feit dat ik een boek lees aanleiding voor andere mensen om te denken, hé, hij is rustig, laat ik me storen. He's finally sitting down. Ja, this is my chance. Yeah. Yeah. Oh no, for me it means as soon as Boy and I are talking and I pick up a book, he knows the conversation is over. Ja, nou, dat probeer ik ook altijd wel. Yeah. But Boy takes the hint, Mom doesn't. Ja, tegenwoordig wel. Right. 48 jaar, na 40 jaar. 40 years, but it's working finally. Question number 6. One book at a time or several at once? Ik lees meerdere boeken door elkaar, maar omdat ik ook het stapeltje heb liggen. Terwijl ik het ene boek lees, verlang ik naar het andere boek. Is it stressful to do that? Nou, dat was het wel, maar ik heb mezelf gewoon geleerd om het als iets moois te zien. Maar ik ben heel snel verveeld geraakt van boeken die
niet doorzetten. Of denk ik, nou vind ik het wel weer genoeg. Of het kan ook wel zijn dat er een personage is wat ik zo vervelend begin te vinden. En zo'n apathie tegen dat ik stop. Question number 6. Reading at home or everywhere? En ik lees eigenlijk alleen maar thuis. Yeah, but you also work from home. Eigenlijk is het niet helemaal waar, want ik werkte vroeger in een bibliotheek. Dat was een wetenschappelijke bibliotheek waar niemand kwam. Gelukkig. Dus ik zat de hele dag in een prachtige studieruimte en ik kon de hele Russische bibliotheek lezen. Ik kon corresponderen met mensen. Er was nog geen e-mail, er was nog geen computer. Dus ik was de hele dag aan het lezen. Oh, this one I'm very curious, but because I need to give a little bit of context. We are both dyslexic, even though we love reading. We're not heavily dyslexic, but we are dyslexic. So this is a funny one, I think. Reading out loud or silently in your head? Gedichten lees ik nog wel eens hardop, maar het meeste doe ik in mijn hoofd. Het is een soort gêne om hardop te lezen. Maar als ik bijvoorbeeld Duits lees, dan vind ik dat wel fijn om dat hardop te doen. Omdat ik het dan gewoon beter begrijp. I've heard people say that people who read really fast, that they don't hear the words in their head, but they're just reading. Do you think you hear the words in your head? Ja, ik hoor de woorden, want ik ben geen snelle lezer. No. Well, the funny thing is for me, I think that when I start a book, when I need to get used to the writing style, I hear the words in my head, but when I'm like half an hour in, that disappears and I go way faster. Ja. Misschien moet ik het maar eens op aanleiding van deze vraag even bekijken. I think it would be interesting. I think that's why I like stream of consciousness, because that voice is shutting up and I can go in the flow. Ja. It's interesting. Do you read ahead or skip pages? Ik sla niet altijd pagina's over hoor, maar als het vooral inhoudelijke boeken zijn, dan kan ik daar nog wel eens overheen gaan. But you're not a person who reads like the last 2 pages if you want to know how it ends? Nee, want ik ben eigenlijk niet zo geïnteresseerd in het plot of in het verhaaltje, maar ik loop rond in de roman. Question number 10. Breaking the spine or keeping it like new? Ik breek nooit de rug. Nee? Nee. Ik was natuurlijk ooit handelaar. Oh ja. Dus dan ga je geen boek breken, want dan zit je eigen handel kapot te maken. En zo alles omvouwen en op het strand neerleggen of in je tas met zand. Dat hurts. Dat doe ik niet, nee. Maar ik koop ook bijna nooit goedkope edities. No. You rather buy a good copy secondhand, I think. Ja, en het liefst gebonden. Yeah, but I think in Dutch books it's very hard to buy cheap editions, because even if there are cheap editions, they're not that cheap. Financially, you're better out if you buy a hardback and sell it again afterwards. But I think in English literature you can have a paperback for €8 instead of 20 for the Dutch. So it is attractive if you just want to read it like I do. Maar ook een goedkope editie kan je met respect behandelen. It's possible. Oh, question number 11. I think this is the one we will disagree on. Do you write in your books? Like annotations? Nee, dat doe ik niet. Ik heb het wel eens gedaan, omdat ik het heel intellectueel vind. Calling you out, YouTube. Maar nogmaals, het was natuurlijk mijn handel ooit. Dus dan ga ik niet in een boek schrijven. Yeah, I get that. What do you think is the biggest difference between our reading habits? Ik las net zoveel als jij nu leest, op jouw leeftijd. Bij mij is dat wat minder geworden, omdat ik ook andere dingen ben gaan doen. Maar ik denk het grootste verschil is, als ik buiten ben, of ergens anders ben, dat ik heel graag beleef wat er op dat moment om me heen gebeurt. Omdat ik dat ook zie als bijna literatuur soms. Yeah, I do recognize that. Oh. Yeah, no, I really do, because I never like to read outside of the house, and I tried it on a commute or something, but I think like observing what's around me and the people was equally interesting as my book. Ja. And a little bit more interesting, because my book I could read at home. Ja, nou ja, een boek zijn de ervaringen van een schrijver en die geeft je weer. Maar uiteindelijk denk ik dat wij hetzelfde zoeken in de literatuur. En dat is namelijk dat je je kan verplaatsen in een ander. Of verplaatsen in een andere situatie. Het hoeft niet altijd een mens te zijn. Echt, zie je het gewoon zelf. You think that is the silent author in us? Ja, we zouden het eigenlijk moeten kunnen opschrijven. Maar alles wat ik geschreven heb, dan kom ik niet echt verder of zo. No, I have to say. That's why I said silent. Heel veel aantekenboekjes heb ik. En allemaal half vol. I do get that maybe it's a stage of life thing. But I think a lot of people also, booktubers are very often in their 20s. I think maybe that's the time when you want to learn and read and receive before you
do the creative things yourself. I tried writing in my teens a lot. And then right now it's not working out because I feel that I need to read. And that writing is the next step. Ja, en ik merk dat ik ook nu weer terug ga naar lezen. Dus het is misschien ook wel een cyclus. Yeah, maybe. Ja. Try to find differences, but we say, oh, I recognize that too. Nee, ik weet het eigenlijk ook niet dan. No, but I think Maar we zijn ook familie. Yes, and we look alike, I think. Let us know in the comments. Ja, Do we look alike? dat mogen andere mensen zeggen. No, I think that we read different kind of books because we have different kind of experiences. So I'm curious for Russian literature, but I don't think I will get the same from it as a 26-year-old you. Just as I read a lot of feminist classics, which is not maybe something you would have maybe even thought of in your 20s to really focus on. So Nee, en dat stond ook heel slecht in de belangstelling. Dat is natuurlijk wel een feministische tijd in Nederland. Maar dat waren toch meer dan weer de inhoudelijke boeken. En niet romanschrijvers die daarmee bezig waren. So thank you, Dad. Thank you so much for Ja, doing this. I think Ja. it's so cool that you agreed Ja. to be on the internet. Ja, maar leuk om even met elkaar te praten. Yeah, I think so, Ja. because we have such a shared interest that we don't share with other family members. Ja. So I think that's pretty cool. Nou ja, het is natuurlijk heel mooi dat ik altijd met boeken bezig ben geweest. En dat jij daar nu ook mee bezig bent. Yeah, definitely. Dat is wel ook bijzonder. Dat had ik niet gedacht toen je kind was. Well, because I was so extroverted. Or... Ja, precies. En ik was eigenlijk precies hetzelfde als jij als kind. Mhm. Dus ik had het kunnen weten. Yeah, that works that way. Yeah, I think it's pretty cool because I've never been like really intimidated by books because I got to know them through you, and I never felt like a book would be too difficult for me. There are sometimes, of course, but I'm never afraid of that because you showed me all of those things. Thank you so much for doing this. Yeah. And you guys, subscribe if you like this video, and I hope to see you in another one. Doei!